Nou. Doe jij maar, dat kan niet meer. Nee, ik vond het geweldig. Daar moest ik zelfs op lachen. Maar hoe ging het? Toen samen, duur. Maar ik heb geen nootje. Nee. Nee. Maar hoe deed ik dat dan? Ik weet echt niet hoe ik dat doe. Doe maar wat. Doe jij zo. Want jij kon het niet. Vervelend nootje. Dat was een bruine, zie je dat? Dat was een bruin nootje. Die donkere zijn altijd vervelend. Knip, knip, plak. Knippen we Staat eruit. die aan? Oh. Zo. Oeh. Zo, nee. Gaat er nog een stuk? Zo maar borrelnootjes Doe op. maar gewoon met chips. Nee, zonder van de chip. Ja, oké. Ja, je knoeit. Ja, moet wel vaker. Dan moet ik ze vandaan halen. Wat is dat wilde nou? Dan moet je wel hoger gooien. Mis. Raak. Nicolette en Drea moeten in slaap in vet van borrelnootjes kruisen. Laten we die in het bed onder gooien. Ah, Nootjes. nee, dat moet je met rijst doen. We hebben nog rijst. Flikker gewoon een hele pak rijst in bed. Maar eigenlijk moet ik bij de Turk of zo zo'n 5 kilo zak rijst halen. Oh, ja, hij schudt open. Maar liggen mooi de huilen. Moeten hier liggen. Hè? Niks. We leggen gewoon een beetje Komt-ie. erin. 1, 2. Oh. Hij is op de grond. Echt niet? Ah. Nee, wat duurt het wel een week. Maar ik zit in de ruimte natuurlijk. Ik blijf al zweven. Eten. Ze is niet in de ruimte. Waar heb je eruit? Ja, maar dan moet jij ook zweven als je in de ruimte bent. Dan kun je niet op bed zitten. Hè? Het zien ze toch niet op de film? Trut. Oh, sorry. Knip, knip. Zet die beat. Wat? Ik zeg, zet die beat. Zet de beat, zet de beat, zet de beat. Nee. Nee. Ja. Mag niet vragen, mama. Ben ik toch wel een beetje rood geworden. Alleen voor de klap. Oh! Doet hij zo heen. Jode. Nou zit er veel best op, want Nee.
jij ziet niet wat hij doet. Een katapult zo. Klaar voor de start. Af, bam! En er zat ook geen strontvlieg op mijn buik of zo die je even dood moest slaan. Verdomme. Echt wel. Maar, Ik ben een als strontvliegers. dan heb je ook een lekker een stront. Hoe? Ik snap hem niet. Ik ook niet. Zo, goed. Dat zullen we allebei niet snappen. Ik heb er niks van. Hé Roos, Ja? wat heb jij lang haar? Wauw. Ja, dat is wel wauw. Kijk, waar gaan we met een kussen naartoe?